We hebben elkaar echt nog nooit zo sinds vorig jaar dat we een keer bij elkaar komen worden voor wandels. En toen hebben we elkaar echt wat eerst moeten. We hebben de setjes ik wel samengesteld zonder elkaar te zien. Mijn naam is Metz en ik ben een muzikale collega van Adri de Boer. En wij vormen nu even een tijdelijk duo tot en met de kerst. Want we gaan 13 december een kerstshow doen met z'n tweeën. Wij maken eigen muziek, muziek uit de oude dozen. En wat Friestalige dingen, Engelstalige, Nederlandstalige dingen die een beetje in de sfeer van december passen. Wij brachten eigenlijk ieder jaar een single uit zonder elkaar echt te zien. Maar we dachten vorig jaar van nou, misschien is het wel leuk om een keertje samen op te treden. Nou, dan hebben we dat gedaan met een kerstprogramma in het Dielshoes in Wommels. En dat was zo goed bevallen dat we nu eigenlijk zoiets hadden van nou, dit kunnen we dit jaar wel weer doen.